Yes, you go ahead. Al het recht om te mogen werken of studeren. Weg bij de ongevaccineerden. Al wat weg? Al het recht om te mogen werken of studeren. Ja. Weg bij de ongevaccineerden. Oké dan. Wala ongevaccineerden ik kies ontslag. If je nou te gevaccineerd, je kies ontslag, je zie je dat niet. Go ahead. Al basisrechten weg bij ongevaccineerden. Laat ongevaccineerden betalen voor PCR-testen. Ja, maar dat de mij tegen je, if je nou te café, de alla wiki in kon aan een PCR-test hier. En alla de ine want spago pusan in imofo of in no so. Uiteindelijk, theo last fee, toch? Dat zou je doen. Theo go te café toch? Je moet ik dat kon te café met een boy zak pap alla wiki mij toch pusan want dat voor we er met te kwam chin na de bol. Je zegt het toch, go ahead. Resultaat zal zijn de eerste fase van digitale controle. Verwarming van tegenstander. Ja. Dan. Go ahead. Fase 5. Ja. Zorg voor chaos en de noodtoestand. Oké dan. November 2021, maart 2022. Castello! Chaos! En die daar boy petito. Colby Chaos Covington versus Kamaru Usman. Chaos! Imam. Chaos de zogenaamde wet man ook creëert op grond. En dat na Jacob Strobel. Die de benieuwd. Usabi va Apostel Taharo Karayari sa imo. 2022, the year of all hell, shit hits the fan of company. Amen, thank you, boy. Hey, all hell break loose, Lord Sweltrayari. Isabito, people denken van alles gaat goed, alles wordt normaal, alles wordt zo. Dus ook aan de wet man plan. Na mek chaos konta pagron tapu creëer one noodtoestand. Right. Hongersnood, blokkeren hier, handel, industrie, container, zeehaven, alle de sana tot tapu. Nu de mij sorry in verschillende nieuwsartikelen. Sprinkhanen, nangawan losan enya ome crops, ome sansare ma brani. People don't know, people want to kasan like joke. Lafu, pirtifi, is funny, het is uno sabi. You see, uno sabi amor you go spirit and uneta also and we go to make you ook to sabi. En de rest zijn no sabi. Apro do you no da uno an. Sabi to. Dat sa we dat no of the people sabi. Go ahead. Fase 5. Zorg voor chaos en de noodtoestand. Ja? November 2021, maart 2022. Ja. Zorg voor grote tekorten van goederen en voedsel. Je ziet, de man ommaking. Fufufu nyasani, levensmiddelen tekort. De man op de sama, de man hoording, de man got op deel dat dit is de producer tum sifuru, dit is de tum sifuru, dit is wat hori, of dit is wat verbrand, of dit is wat doen, of dat kan we stopzetten, of... Je ziet? Nou een plan de mij worden koning, de man op de cornetjes voor de sa is het de sani. En de man stom, tap hoge toren en mij volk alles aan dat beetje scheren. Right. Dat een continent is bijvoorbeeld, ik tum sibu, ja sana model. En de man nak telefoon, pap, dat in West-Australië. We zitten te people leren over boeren, ja sana model. Zet zand op je. Boep. En als je wat ik aan het kijken naar leven die. Pip. Alle people hebben geen protest. Maar staat daar, zet er ook op aan over de belly. Maar ik kan je ook stonen moeder. Boom. Maar ook in West-Europa. Oh no, hey, de software, hey, Zuid-Amerika, hey, dit ja, I thought de ingi. Je ziet. Ah, sorry, maar ik heb dit sani. De man doet de one active chiwe. Sabi to, de man doet de sacrifice, de man doet de camera big in boop, internet dat kan even iets stupid dat je doet. Ik doe snel wat hey. Boop, als je gewoon niet reageren. Maar wie je zet zand 2022 die mast jaren. Dan je na vast je kolok. Je nou hoor ik kingdom. Ora kingdom fees dus voor. Nee man. Chaos se kom. Right. Isabito en unu e prepare gang na fate. Isabito. Omdat everyone shall be tried. Will be tried. Dus ik tranga. En if na ya ho ba shumya o shay ino tak tranga. Sabito, daarom ik wil gaan knowledge wie apja hou baasje jou zij komoro crossbee zodat tene tranga tengo kong lek pa bibra de Elisa a fase systeem na de sansa de mo city
dat is nog geen probleem. Maar if je nog op jouw baasje met jou is, you're done. Goed. Kan. Zorg dat de economie verlamd raakt en dat er fabrieken en winkels gesloten worden. Kita na tapabel kor orok sre ko start ko lo people no feni nyang. Isa fato people lo bige fight tanga den srebi. Fabriko tapu we kro tapu people uno no. Oh, ino era sa Daniel Takina. Such as never was since there was a nation. Laat het aantal werklozen exploderen. Okay dan. No werkloosheid bigi. Ome people de sane woroko. And no more people on stasa on lasroko. Yes, you go ahead. Kan. Zorg voor een derde en vierde prik booster shots. Ano dat de mij do? Go ahead. Zorg voor meer doden onder oudere mensen. Okay dan, go ahead. Go ahead. Introduceer verplichte vaccinaties voor iedereen. Je ziet aan dat de man de bezig is. First, eerst de beta kan op verplicht hoor. Er is een wet en passie verplicht. Die kan ook klaar aan. Nu de als het ministerie zou beta kan tak het is verplicht. Je ziet go ahead. Zorg dat de mythe van varianten de effectiviteit van het vaccin en de groepsimmuniteit wordt uitvergroot. Demoniseer allen die het vaccin weigeren en houd hen verantwoordelijk voor alle doden. Hold them accountable. Dus met andere woorden, alle deze massa edede, na de wansan wat ik van een vaccinatie, na door you. Want na you ewa waka nga siki ete. Is smart? Ja toch, de blink also de wansan kasa de dikwa. Ja toch. Zijn niet gevaccineerd. Zijn niet gevaccineerd, ja toch. De wansan gevaccineerd nou wat. Ja toch. Je bent niet gevaccineerd. Ja toch. Je ziet go ahead. Arresteer de leiders van de dwarsliggers. Okay, dan de leiders van de dwarsliggers. Alla de people sang. Ja toch, alla de mati toch. Alla de man zei de tegen affe. De man je koteki, de man of de man blokkeren of de man je stoot af. Of de man straffi. Omdat iedereen kwam. Wat stoornis giet man, je hindert de man plan. Iedereen kwam dwarsligger. Wat mooi net de man giet man dat je boy dwarsligger. Ja toch! Ja toch! Dus, wie is de man arresteren of ze de man doen? We gaan in een spirit voor je houden, Hashem Yahushua. That's right. Wonder miracle, ook to de in het heeft gebeurd. De problemen wat los aan het gebeurd. Miracles ook gebeurd, spiritual power unleashed wat los aan het gebeurd. Snap je toch? Dus dan een balance. Goed. Kan. Arresteer de leiders van de dwarsliggers. Zorg dat iedereen een digitale identiteit krijgt. QR-code tussen geboorteakte, identiteitsdocument. Dus de sorry, alla de sansa ko de ina digital passion. Saneng, na ora fai di microchip, maar de met tak digi, sabi to? Go ahead. Saneng nga sa ode ineng? Kan. Geboorteakte, Ja. identiteitsdocument, Ja, your ID card, go ahead. paspoort, Ja. rijbewijs, Ja. verzekeringsbewijs. Ja, Samoro. Na inape? Ja. Je ziet dus alles in één. Je ziet? Go ahead en dan mark of the beast. Go ahead. Kondig de noodtoestand verder af Ja, om toch? de tegenstanders uit te kunnen schakelen. Ja, je ziet? Go ahead. Resultaat zal zijn de tweede fase van digitale controle. Gevangenis voor opruiming van tegenstanders. Concentratiekamp. Je had de eerste digitale controle bij de anormaal passion. En de tweede digitale controle op de achip. Dus daar moet de controle over de people zijn op abachip. En de people zijn op abachip. Concentratiekamp. Martial law. Torture. Go ahead. Fase 6. Schrap alle schulden en zorg dat geld verdwijnt. Zie? En dat demande van plan voor doen, de man crash a US dollar. Zie, de man want die lange papier amoni, no de imlo kotak de mai bige kono no de na so bitcoin san yere. Ja man. Ino yere a new mayor voor New York. Adams no, Eric Adams no. De bakis one new mayor toch. Ama taga eerst tot 2 weken samen stong. Ama verdraai ala de rekening voor ama ko in bitcoin. Maar nou tak voor. En nou wat Jake.
One black man. A forok mayor bij de mayor de Blasio. Nuna amatro aan elect, de man voor kisa. Amatro mayor voor New York. Ik schrijf ik wil ook push een agenda. Ja toch? Je ziet? Wat? Dan. Maart 2020, maart 2022, september 2022. Zorg dat de economische, financiële en aandelenmarkt in elkaar stort en dat banken failliet gaan. Oké dan. Dus de banken go failliet, bank tegen banken na. Papira money san light up het op, dus de mo bigge failliet, dus alles aan de mo abib draai ko in digitaal. Dus na a hersysteem de mo broko. Pe om me people abib bouw op ko rustok baka en ote je bouw op ko. Dat is geen trouble. Nyano de so. Dus de people, de mas sab boom boom, de zogenaamde wetman, de mas saba plan. Zie je? Goed. Zorg dat de klanten betalen voor het faillissement van de banken en gebruik daarvoor het geld op hun rekening. Oké dan. Goed. Activeer de Great Reset. Zie je? Geld zoals wij dat kennen verdwijnt. Geld verdwijnt. A great reset. Tenemos hitting. Dat we dat naar full digitaal. De mannen dangen no Benjamin Franklin. De mannen dangen no SRD. De mannen dangen no Urta. Next voor de Sandati. Full anno. Scan. Piep. Is dat beter goed? Schrap schulden en leningen. Introduceer de digitale portemonnee. Neem land en grond in beslag. Oké Alle niet goedgekeurde medicijnen worden verboden. Maak duidelijk dat er een plicht is voor halfjaarlijkse of jaarlijkse vaccinaties. Zorg voor voedselransonering en een dieet op basis van de Codex Alimentarius. Breid de maatregelen uit naar derde wereldlanden. Resultaat derde fase van digitale controle. De gehele wereld is nu onderdeel van de New World Order. Dus hoe jij dus hoe jij dus zijn eigenlijk kunnen we wat publishers reden. Want we zijn strike ook misschien. We pushen naar een feed. Sabi to, we pushen naar een feed die kan edify wie kan sabi. Dat asan ik naar een fase dus. In een jaar is hij op. De man sorry ba. November 2021 kom in maart 2022 naar chaos. En in een chaos de mochara orde. En een orde sa de mochako naar hardhandig orde aan een normaal. Allegre de mo schakel in. En alle de sana de ma alle de plan dat de regels naar de stand voor de man de mij vrij uit de derde wereldlanden. Je sabe toch? Right. Kung lugar ang vaksinasi sambe ko na Amerika posibility pagkawante na iko ira kwasa na nang adit trako. Isigin din ang mga Turkian separate. Sapos pag-lord up the post. Hindi sabi ito. Para order. Jeremiah chapter 30 verse 7 says the last for the day is great. For that day is great. At if yahaw bashim yahaw shy great. Kaya amori yung sinat trouble kong. What? So that none is like it. None is like it like pabetakin Daniel. What? It is even the time of Jacob's trouble, Na atev Jacob's trouble. What? but he shall be saved out of it. But he shall be saved out of it. Ningre buskoner na nga de igi inaten saguro tapu ogo in bigi chaos sandeledja. Nating a people amoro iwang, a folk amoro iwang. De Israelite, de ningre buskoner na nga de igi. Ding taktok percent fu ding o de ina jugu na ding omoro fire wan de na bigba. Fu survive. Nati ala de sana to ko hungersnood pina disi dati tekort aan voedsel, tekort aan dit, tekort aan dat. Na dengo firi daarom ik amori wakari Jacob's trouble. You see? Maar de brief wang award voor het pataki. And he shall be saved out of it. Read it one more time. Jeremiah chapter 30 and 7 says the last for the day is great, so that none is like it. It is even the time of Jacob's trouble, but he shall be saved out of it. We're gonna give all praises, honor and glory to Abanawo. Yahweh, Hashem, Yahweh Shai, Hashem Rakakwa Dashal Amat. Double honors to the apostles and elders of Great Millstone na salutation to the hopeful elect.
the Lord teaching His word in truth and sincerity throughout the four corners of the earth, the house of David, the Bayat shall the elect repent or die. And I pat Paul, Shalom. Shalom.